lekker. Dit is echt ziek goed. Oh, het lekt. Hoe erg. Hoi allemaal, ik kijk naar weer een nieuwe video. Mijn naam is Niels en vandaag heb ik een superleuke video voor jullie in mijn eentje, namelijk de Starbucks video. Ik ga namelijk zelf een frappuccino maken. Ik wil het altijd eigenlijk al wat doen. En nou dacht ik, oké, laat ik een keer gek doen. Ik doe het gewoon. Wat je hiervoor nodig hebt, als eerste het belangrijkste, is genoeg koffie. Dan heb je genoeg lepels en vorken nodig. Nou ja, eigenlijk vooral lepels. Chocoladesaus heb je ook nodig. En dan moet je wel chocoladesaus hebben die niet, smelt. Dan heb je chocoladestukjes nodig. Ik dacht, ik zag deze liggen in Albert Heijn. Ik wou eerst gewoon zelf stukjes chocolade in stukken hakken. Maar dit zijn chocolate chips. Het zijn gewoon echt van die kleine stukjes chocolade. Dus ik dacht, neem deze mee. En dan voor de topping heb je nog slagroom nodig. Je hebt ook een beetje van die slappe slagroom. Maar deze is net wat luxe. Dan, een van de belangrijkste dingen is ijsklontjes. En dat was het wel. Voor de rest heb je nog een mixer nodig. Waar je alles in kan mixen. En dan laten we maar gewoon gaan beginnen met de video. Oké, de eerste stap van het recept is dat ik ijsklontjes in de mixer moet doen. Zo. En dan leg ik die ijsklontjes even op een plateau. Dus, deze mixen we eventjes voor een korte tijd. Even gewoon dat het iets minder grof wordt. Oké. Zijn jullie er klaar voor, mensen? Het klinkt best wel goed. Nu moet de chocoladesaus erbij. Oh. Ik weet niet hoeveel, ik doe gewoon een beetje op mijn gevoel. Die gaan we erbij mixen. Oké, ik heb het schoongemaakt. Voor zover ik het kan schoonmaken. En nu moet ik het weer even mixen. En nu gaat er ook nog koffie bij. Ik ga dood, denk ik. Oké. Oh my god. Jongens, ik moet jullie even iets toelichten. Dit ging niet helemaal goed. Dat zag denk ik iedereen wel. Het probleem was een beetje dat de mixer waar we in moesten mixen, een beetje kapot was. En nou is dit de situatie zoals jullie hier zien. Niet echt heel schoon. Daar heb ik het overgegoten in deze beker. En dan moet ik het dus met een staafmixer gaan mixen. Ik hoop dat het niet gaat spatten, want dat zie ik ook nog maar helemaal gebeuren. Dat het helemaal overhoop gaat. Ik moet er sowieso nog veel meer koffie bij doen. En meestal in de Starbucks zelf is hij ook wel heel erg koffierig. We doen er dus koffie bij. Een beetje veel deze keer. Want ja, koffie. We doen nog een klein beetje chocoladesaus over. Oké. En dan moet ik het dus hiermee gaan mixen. Oh nee, maar dat vind ik echt nog enger. Klinkt als Starbucks koffie. Oh mijn god. Het klinkt oprecht als Starbucks. Zal ik het even proeven en dan kijken of het goed is? Daar heb ik natuurlijk de mooie lepels voor. Oh mijn god. Is lekker. Lekker. Dit is echt ziek goed. Oh mijn god. En dan gaan we de finishing touch doen. We gaan ook nog chocoladestukjes eroverheen doen. Oké, deze mix er ook nog een beetje doorheen, zodat het een beetje crunchy is. Nou gaan we het overgieten in de Starbucks beker. En als jullie afvragen waar heb ik de Starbucks beker vandaan, die komt uit Amerika. Perfect. Hoe perfect wil je hem hebben getimed? Het komt ook nog slag bovenop. Oké, het is hier weer wat netter. Oké, het is hier allemaal weer wat netter en dan ga ik de slagroom er dus op spuiten. Dus let's go. Dit is nou echt een goede saus, schatje. Als finishing touch doe je er nog wat chocoladesaus overheen. Waarom gaat het altijd fout? En dan als allerlaatste de chocolate chips. Tada! Mijn Starbucks frappuccino is klaar. Jongens, ik vind hem oprecht echt goed gelukt. Cameraman, wat vind jij ervan? Ja?
Godzo. Hier verlang ik al de hele video naar. Eindelijk proeven. Eerst ga ik natuurlijk een hapje van de bovenkant nemen. Gewoon even slagroom. Dat is al natuurlijk goed. En dan het grote moment. Hoe smaakt het drankje? Dit is oprecht... Net echt? Dit is gewoon echt letterlijk een Starbucks cappuccino. It's amazing.